Het was vandaag het centraal onderzoek van de Friese hengsten in Ermelo. Je begint aan het traject met meerdere hengsten. Er waren nu voor het aangespannen gedeelte nog 7 hengsten overgebleven. En daarvan zijn vandaag 5 goedgekeurd. 5 hengsten die een mooie afstamming hebben en die veel potentie, zoals het nu lijkt, in de sport kunnen hebben. En daardoor een aanwinst voor de valkerij zijn. Daar even een toelichting op de hengsten. De nummer 7, dat is Vonger 478. Dat is een Algert Kedoeke. Dat is een hengst die in het verrichtingonderzoek vooral om zijn geweldige stap opviel. Een paard dat goed kan stappen. In het rijgedeelte ook een goede galop liet zien. Als tuigpaard misschien iets minder aanleg heeft, maar als menpaard ook wel aanleg heeft en daardoor ook een aanwinst voor de valkerij kan zijn. Hij is ook mooi gefokt, komt uit een goede stam 44. En daardoor ook ingeschreven in het stamboek. Dan komen we bij nummer 14. Dat is nu Gerben 479. Dat is een Duitse Kisape. Dat is ook een hengst die uit een stam komt met veel prevalent bloed. De hengst zelf was in het rijgedeelte, had hij 78 punten. Kon hij nog iets meer, vooral in het draf, wat meer ruimte tonen. Maar in het aangespannen gedeelte heeft hij dat mooi gecompenseerd. Liet hij meer ruimte, vooral in het draf zien. En ook in het tuigpaard als tuigpaard heeft hij aanleg. Wat dat betreft ook een aanwinst voor de valkerij. Een paard dat een moderne uitstraling heeft, correct gebouwd is, mooie verhoudingen is. En daardoor dus ook goedkeurd is. Dan komen we bij nummer 15. Dat is Hessel 480. Dat is een hengst die in het rijgedeelte al netjes gepresteerd had. In het mengedeelte moest je dus nog wel aantonen dat hij ook daar potentie in had. En dat deed hij vandaag ook netjes. En de tuigproef deed hij op zich ook netjes. Maar dit paard heeft vooral nog veel moeite. Het is een grote hengst. En daardoor heeft hij toch nog veel moeite met de kracht. En misschien komt dit paard wel een jaar te vroeg in zijn centraal onderzoek. Maar toch een hengst die voor de valkerij van betekenis kan zijn. Dan komen we bij nummer 23. Dat wordt nu Hette 481. Dat is een hengst die het hele onderzoek goed heeft gepresteerd. Een echt allrounder is. In het rijgedeelte goed, mennen goed. Als tuigpaard fantastisch eigenlijk. Dus wat dat betreft een aanwinst voor de valkerij. En dan komen we bij nummer 24. Dat is Heike 482. Dat is een hengst die in het hele traject gegroeid is vanaf Ermelo, de voorselectie van hengstenkeur in eerste bezichting, tot aan het centraal onderzoek. De hengst heeft zich altijd in positieve zin ontwikkeld, is altijd goed gehumeurd, een hengst die altijd wil werken, zeer werkwillig, heeft een verwantschap van 16,7 wat ook zeer interessant is en daardoor ook een aanwinst voor de valkerij kan zijn. Al met al was dit een zeer geslaagd onderzoek en onze eerste bezichtiging begint alweer in Drachten over een week. Dus we hopen u daar weer te zien. Dank u wel.